Traditioneel begint de aftrap van het carnavalseizoen van de Pilaats met het Liedjesfestival. De tweede editie van de nieuwe opzet begint zijn vruchten af te werpen. Geweldige sfeer, bijna uitverkocht, dus dat betekent ook dat zelfs in september de Vasteloft in Venray al heel erg leeft. En uiteindelijk 4 prachtige nummers waar we een geweldige cd mee gaan maken, dus ja, ik ben ontzettend tevreden. Hebben alle deelnemers vanavond in de wedstrijdring gestaan. Dus we hebben in juni een voorronde gehad en daar hebben we teruggebracht naar 11 nummers. En die hebben hier vanavond in de finale gestaan voor een plekje op de cd. En de 4 winnende nummers gaan we binnenkort met Marathon gaan we die opnemen. Het is ieder jaar weer een hele klus om de kwaliteit van de nummers te beoordelen. Maar hoe was het niveau van deze avond? Het is altijd lastig te zeggen. Ik kan alleen zeggen dat ik het niveau dit jaar ook weer bijzonder hoog vond. De jury had er een hele zware klus aan om te besluiten wie er uiteindelijk op de cd moest komen. We gaan jong, we gaan ouder. Ja, dit jaar een geweldig niveau en hopelijk volgend jaar ook weer met ook wat nieuwe aanwas en al de gedienden, daar hoop ik op. De commissie Liedje kan dan ook terugzien op een geslaagde seizoenstart. We zitten tegen het uitverkopen aan. We kunnen ongeveer 400 mensen kwijt en we hebben ongeveer 350 man in de Schouwburg gehad vandaag. En daar zijn we kei tevreden over zo op een latere zaterdag in september. De winnaars, goed zat met het liedje Hutte met Tutje, gingen helemaal uit hun dak. Maar hebben ze ook kunnen genieten vanavond? Ja, het was zeker genieten. Het was super. We hebben super medemensen die allemaal met hebben gezongen, met alle 11. We waren echt super en het was super gezellig. En het hutje met je vol. En gelukkig was het hutje met je vol, want anders hadden we misschien wel niet gewonnen. Maar we vinden, ja, dit was echt super. Dit hadden we niet verwacht. Iedereen hoopt dat je op CD kunt, hoopten wij ook. Maar dit is de kers op de taart. Even wachten! Hutje met je! Proost!